Medemblikkers zijn de stank van de HVC-centrale in Middenmeer meer dan zat. Ja, zo'n vieze geur. Ja, ik kan het niet beschrijven. Gewoon een beetje kadavergeur eigenlijk. Zo ruikt het eigenlijk, vind ik. Ik hoor dus regelmatig om me heen dat mensen daar echt benauwd van worden. Ze krijgen er klachten van en ze gaan hoesten. En ze worden er echt heel vervelend van. En migraine, hoofdpijn vooral, waar ik zelf dan ook last van heb. En echt, je wordt er echt gewoon een soort van onpasselijk van. Met een petitie en 1500 handtekeningen eisen ze maatregelen van de provincie. En ik hoop dat u onze klachten serieus neemt. Ik maak graag weer een keer een afspraak met u, overigens ook met alle andere commissieleden, want het lijkt me goed om met elkaar daar gewoon een keer naartoe te gaan en zelf te constateren wat er aan de hand is. Ja, u weet dat ik het serieus neem en ik ga er straks nog even iets over vertellen. Oké, prima. Ja, dank u wel. Alsjeblieft. Dank u wel voor de aandacht. Dank u wel. Hartelijk bedankt. Nou, ik verwacht in ieder geval dat we vanaf nu serieus genomen worden en dat er ook werkelijk wat aan gedaan gaat worden aan die stankoverlast die wij al jaren ervaren. De provincie deelt de zorgen, maar wacht het onderzoek wat loopt af. Wat ik nu op korte termijn ga doen, dat is in mijn rol als raadslid, dat ik vragen ga stellen, in ieder geval bij de gemeente Medemblik, in hoeverre zij ooit betrokken zijn geweest en of ze wetenschap hebben van alle vergunningen die verleend zijn daar. Ja, u houdt wel vol. En wij houden absoluut vol en ik heb al eerder aangekondigd, de komende jaren, de komende tijd, desnoods zitten we hier elke maand. Ik vind het prima.